vlog. Het is vandaag maandag. In mijn vorige vlog had ik een zoutel soep tutorial gemaakt. Ik hoop dat jullie er wat aan hebben gehad. Ja, ik heb ook dus de stappen en de bereidingen en zo erbij gezet. Dus ik hoop echt dat jullie er wat aan hebben gehad aan het videootje. Ik heb mijn nagels even veranderd. Ik heb ze roze gedaan, zoals jullie zien. Roze. Het is gewoon echt babyroze. Ik ga het even inzoomen. Even heel wat anders, gewoon zo'n neonroze. De sportscholen zijn dicht, dus Jenna die traint ook niet meer. Ik moet wachten tot 9 februari. Maar ik heb zeg maar van die elastieke banden zeg maar, besteld. Die heb ik hier ergens. Dat ga ik zo meteen aan jullie laten zien. Daar kan je dus zeg maar je thuis workout mee doen. Dus ik ben er nog helemaal niet aan toegekomen om te beginnen zeg maar om thuis te sporten. Maar ik moet het echt doen. Het is zo belangrijk om in beweging te blijven en je body zeg maar in shape te houden. En ik zie er echt verschrikkelijk moe uit. Ik ben ook hartstikke moe. Ik werk vandaag tot 8 uur. Dus ik heb nog een paar uurtjes te gaan. En dan ga ik denk ik trainen. Maar als ik ga trainen ga ik jullie dat sowieso in mijn filmpje laten zien. Mochten jullie dat niet zien, dan heb ik dus niet getraind. Ik ben nu even snel klaargemaakt. Ik ga nu even richting Timur. En dan ga ik eventjes mijn thaiblad halen. Want ik ga vandaag rundvleessoep maken. Met thaiblad, oker en Chinese thaier. Ik ga jullie dadelijk eventjes ook laten zien wat voor soep dat is. En ja, hoe je het eigenlijk een beetje moet voorbereiden. Hoe je het moet klaarmaken, want het is echt hartstikke lekker. En daarna met terrasje sambal. Wajojo, kapot spang. Nou, ik ga dus nu snel hollen. Ik ben trouwens deze dagen ook verloren. Het is wel mensen. Deze heb ik al trouwens bijgefixt. Maar ik ga nu even snel. Oh my god, mensen. Ik heb niet laten zien hoe je dus de soep moest maken. Althans, hoe je deze soep maakt. De rundvleessoep. Maar oké, dit is het eigenlijk. Met oker, thaiblad en rundvlees. En natuurlijk Chinese thai erin. Ik zal het de volgende keer laten zien hoe je dit rundvleessoep moet maken. Hartstikke lekker, heel simpel. Niet zo moeilijk. Dat doe ik wel in mijn volgende vlog. Nou mensen, ik pas op kleine Wier vandaag. En op wie pas ik nog meer? Hallo tutti tutti frutti. Hallo tutti tutti putti putti. Ik hou van baby's. En ik heb hier ook een grote baby. Nou mensen. We hebben dezelfde. Dit heb ik voor mijn vriend ook gehaald. En natuurlijk zijn Nike pak. Maar die heeft hij nu niet aan. En zijn Nike broek heeft hij van mij gehad voor zijn verjaardag. Nou mensen, het is vandaag weekend. En ik ben eindelijk klaar met werken. En ik ga zo eventjes douchen. En even mijn haren doen. Ik heb trouwens mijn haar even zelf gehighlight, zoals jullie zien. Dus ik ben eigenlijk benieuwd hoe het eruit gaat zien als mijn haar is opgedroogd. En ik ga lekker weekend vieren. Nou mensen, ik ben helemaal blij, want dit is het een beetje geworden. Dus. En dan steeds stapje lichter. Ja, overlopen ze ook echt super mooi. Mensen, en ik heb sushi besteld omdat ik sushi zo lekker vind. Dus mijn sushi die komt over nu in 1 minuut. Vandaag om goed te zijn. Even denken. Het is vandaag zaterdag. Zo. Het lijkt net echt alsof het donderdag is. Ik ga nu even snel klaarmaken. Althans, ik ben eigenlijk al klaar. Zoals jullie zien. En dan ga ik even naar buiten. Want ik ga vandaag even wat hapjes maken. Ik had daar echt zo trek in. In vlees. In pastijtjes. Kippenpastijtjes. En ik ga zo even naar iemand toe, even nagels doen. En ja, een beetje een drukke dag vandaag. Even kijken welke jas ik aan doen. Ja, die jas.
Dit is mijn outfit voor vandaag. Deze. Sexy pantalonbroek. Dit is geen pantalonbroek. Jongen. En ik ga vandaag pastei maken, mensen. Kijk, dit is een hele nieuwe. Roomboterbladerdeeg volle smaak. Dat houdt in. Yummy. En mijn kip is nu even aan het uitkoken. Nou. En ik ga nu dus mijn pastijtjes maken. Oh, ik ga jullie even de vulling laten zien, mensen. Want dat moet natuurlijk ook, hè. Kijk. Dat is mijn vulling. Het zit er allemaal in. Oh ja, daar zit kip in. En de groenten die ik jullie net had laten zien. Even kijken, ik heb wel een mes nodig. He's gonna win and he's gonna lose, definitely. You know the vibes. Fighters, follow Glory rules, listen to my comments. Shake hands if you want and good luck. Back to the corner. They do. Yeah, Rico needs to control that ring. Boy, Rico looks huge in there, doesn't he? Yeah, I mean, Hesney's got height, but Rico's just thick. Looks wide. Because right now, Hesney apparently is content to let Rico throw first. Yeah, maybe Hesty's just waiting for a good counter shot opportunity. I mean, sometimes, you know, Rico's defense is really sharp, really good. So Hesty might be just waiting for that one moment to let go. Fight! Big factor for us. A knockout because it looks like he needs one. Well, he's just got to go still, yeah? Forward, put combinations together. He just can't sit with his back against the ropes waiting. Just from that middle range there, he's got to throw. Or maybe absorb a few shots and throw some counter shots. But he can't just sit there. Mensen, dat is dus de reden waarom ik eigenlijk Rico best wel tof vind, is omdat hij gewoon de teamgenoten van Hesty gewoon letterlijk heeft gezegd van ik heb echt respect voor hem, want hij staat toch zijn mannetje, hij heeft toch met mij gevochten en het was toch een leuke wedstrijd, hè? Best wel gewoon een eerlijke wedstrijd ook. Bang! Was Rico. You know the vibes. He just won the game. Nou, het is vandaag zondag en het is alweer einde van mijn vlogweek. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze vlog. Het was een korte vlog. Een daily vlog. En ja, ik zie jullie gewoon weer allemaal in mijn andere vlog. Blijf natuurlijk liken, duimpje omhoog. En niet te vergeten te abonneren, mensen. Love you. Doei. Hey.